Razendsnel is Ridwan Taghi Dubai uitgezet en naar Nederland gebracht. Afgelopen maandag, u weet het, werd de arrestatie bekendgemaakt. En in de nacht van woensdag op deze donderdag is de 41-jarige crimineel al naar Nederland gevlogen. En naar de extra beveiligde inrichting in Vught vervoerd. Misdaadverslaggever John van den Heuvel, welkom. Ja, dat is wel heel snel gegaan. Had je dat gedacht? Is snel gegaan. Het vermoeden was ook wel dat er iets was voorbereid al in Dubai. In contacten die er zijn tussen Nederland en autoriteiten in Dubai. Om dit niet te lang te laten voortduren. Maar dat het zo snel zou gaan, nee, dat had ik niet gedacht. En het is eigenlijk voor alle partijen ook maar het beste, denk ik. Als je nou ook in Dubai nog allerlei procedures en rechtszaken moet gaan voeren, dan is dat in het belang van niemand, denk ik. Want uiteindelijk gaat hij toch deze kant op komen. En dit is ook de meest voor de hand liggende manier, want hij zat daar hij had daar geen legale verblijfstatus. Hij had valse identiteitspapieren bij zich. En dan staat het ieder land gewoon vrij om personen als ongewenst vreemdeling uit te zetten. En dat gaat dan naar land van herkomst. Dus ja. Hij is in feite gewoon op het vliegtuig naar Nederland gezet. Zoals Nederland dat ook zou doen met andere mensen die hier ongewenst te gast zijn. Ja, dat kan zo zijn. Maar Ines Wesky, de advocaat van Taghi, die is boos. Die zegt eigenlijk, ja mijn cliënt is ontvoerd. Er is geen vorm van proces geweest. Er is geen uitleveringsverdrag. Ja. Nou, dat is complete onzin. De juridische mogelijkheden die ik net beschreef, die zijn er en die mogen worden benut. En die kunnen natuurlijk ook altijd achteraf nog door de rechter worden getoetst. Maar ik vind het om meerdere redenen kwalijk wat mevrouw Wesky zegt. Want wat zij natuurlijk. Kijk, ook Taghi heeft recht op een advocaat, laten we dat vooropstellen. En Wesky zal hem gaan bijstaan. Ze heeft eerder de verdediging neergelegd, omdat ze vond dat hij geen eerlijk proces krijgt in Nederland. Nu roept ze dit weer. Ja, ik vind dat wel kwalijk, want hiermee hits je eigenlijk zijn achterban op. Het is op dit moment allemaal erg gevoelig en er is veel onrust, ook in het criminele milieu waar hij deel van uitmaakt. En als je dan als advocaat niet de terughoudendheid in acht kunt nemen en niet opnieuw olie of op het vuur probeert te gooien, dan kan dat ernstige gevolgen hebben. En ik vind echt dat zij hierin te ver gaat. Als zij verweer wil voeren, dan moet ze gewoon dat voor de rechter doen. En niet nu op basis van niks eigenlijk allemaal dit soort dingen geroepen. Van hij is ontvoerd. Dat slaat helemaal nergens op. Je moet niet vergeten dat deze man een levensgevaarlijke achterban ook heeft. En als een advocaat dit soort teksten gaat roepen, dan kunnen die op allerlei rare ideeën worden gebracht. Dus dat moet ze niet doen. In welk opzicht bedoel je dat? Want zij zegt dat dan nu. Ze trekt zich terug als advocaat. He, al een paar maanden geleden, of een paar weken geleden, zegt ze van ja, hij krijgt een eerlijk proces. We krijgen de stukken niet, et cetera. Nou ja, dat is ook al onzin. Het Openbaar Ministerie heeft heel goed uitgelegd waarom er soms onthouding van stukken moet plaatsvinden. Dat is niet zomaar, daar zit een bepaalde gedachte achter. Het proces is nog niet eens inhoudelijk begonnen. Maar goed, dat is haar verantwoording en daar zou je dan nog iets van kunnen zeggen of vinden. Maar dat je nu gaat roepen dat de overheid eigenlijk strafbare feiten pleegt en hem ontvoert. Dus eigenlijk wederrechtelijk gewoon uit Dubai daar weghaalt. Dat is complete onzin. Ja, je bedoelt, het creëert ook meer haat of meer agressie bij zijn kompanen. Tuurlijk, want die gaan die onzin straks nog voor zoete koek slikken en misschien tegenacties plannen. Dus zij moeten zeker niet op deze manier olie op het vuur gooien. Goed om te vermelden ook dat de minister Grapperhaus van Justitie en Veiligheid ook zegt, het is allemaal keurig volgens de regels gegaan. Dat uitleveringsverdrag is in die zin niet nodig als hij ongewenst in dat land is illegaal, dan mag die worden uitgezet. En hij had zich ook gewoon keurig bij de deur van de rechtbank kunnen melden natuurlijk op het moment dat hij vindt dat hij geen eerlijk proces krijgt. Hij was gedagvaard, hij heeft er zelf voor gekozen om op de vlucht te slaan, om zich te onttrekken aan zijn vervolging. Ja, en als je dan vervolgens als advocaat gaat roepen van hij krijgt een eerlijk proces, ja, daar heb je dan zelf dan toch ook wel een belangrijke rol in gespeeld. Als dat al waar zou zijn. Overigens heb jij ook nog deze dagen vermeld dat Marokko natuurlijk ook wel op hem uit zou kunnen zijn. Ja. Is het dan logisch dat hij dus gewoon naar Nederland komt? Omdat hij Nederlandse staatsburger is dan bijvoorbeeld? Dat ligt het meest voor de hand. En Nederland, dat was zijn land van herkomst voordat hij in Dubai terechtkwam. En dan is het ook logisch. En ook juridisch klopt dat hij dan gewoon naar het land van herkomst wordt teruggebracht. En dat is dan in dit geval Nederland. En Marokko heeft geen uitleveringsverzoek gedaan. En daar zal misschien achter de schermen ook best overleg over hebben plaatsgevonden. Dat weet ik niet. Maar nee, dit is voor alle partijen het beste. Ja, Marokko waar ook een vergismoord is gepleegd. Ja. En het kan natuurlijk wel zo zijn dat op het moment dat er in de hele
strafzaak tegen hem in Nederland iets fout zou gaan, dat Marokko natuurlijk zich alsnog meldt en zegt van ja, we willen hem alsnog in Marokko ook gaan berichten en veroordelen voor andere zaken. Het kan nooit voor dezelfde zaken zijn. Dat kan niet. Twee landen kunnen niet iemand voor dezelfde zaak gaan vervolgen. Maar voor die vergismoord in Marokko, wat jij net noemt, daar kan hij natuurlijk in Nederland of in Marokko ook nog gewoon voor worden berecht. Ja, wat mensen natuurlijk ook willen weten, terwijl we hier nog de beelden van Marokko zien, als ik het goed heb, is hoe gaat dat dan, zo'n vlucht? Hoe wordt hij meegenomen? Hij is dus naar de EBI in Vught gebracht. Ja. Kun je daar iets over schetsen? Ja, hij is in ieder geval niet met een Transavia-vlucht of zo van Dubai naar Nederland gekomen. Er is een vliegtuig gecharterd. En dan is het bij vergelijkbare zaken zo dat er een speciale eenheid van de Koninklijke Marge Zee, dat is de BSB, dat die daar naartoe vliegt. En hem daar op het vliegveld eigenlijk overneemt van de lokale autoriteiten die hem dan uit de gevangenis of uit het politiebureau hebben gehaald en naar het vliegveld hebben gebracht. Dan wordt hij naar Schiphol gebracht. Ik neem aan naar Schiphol Oost. En dan is nu eigenlijk het verhaal en de gedachte dat hij naar de extra beveiligde inrichting in Vught is gebracht. Maar we hebben daar vrij snel mensen naartoe gestuurd. Ja. En ik heb nog geen bericht ontvangen eigenlijk dat hij daar is gearriveerd. Ik zou verwachten dat hij dan met zo'n speciaal konvooi over de weg of misschien met een helikopter daar naartoe wordt gebracht. Maar daar zijn nog geen tekenen van vernomen. En dan zou het ook zomaar kunnen zijn dat om bijvoorbeeld veiligheidsredenen ze hem toch op dit moment eventjes elders onderbrengen. Om mensen niet wijzer te maken. En misschien dat hij dan uiteindelijk zal hij in de EBI terechtkomen. Ja. Dat nu op dit moment nog even een andere locatie is. En over de EBI in Vught, dat is de plek waar je dan terechtkomt. Want daar zitten bijvoorbeeld ook Holleder en Mohammed B. Ondergebracht. Ja, dat is geen pretje daar om daar te zitten. Want je zit in principe gewoon 23 uur alleen in je cel. Je mag 1 uur per dag luchten. En dan mag je nog wel, laten we zeggen, af en toe eens samen met een of twee medegedetineerden recreëren, zoals dat dan heet. Ja, ja. Maar voor de rest zit je echt gewoon volkomen geïsoleerd. En het moeilijke aan dat regime is eigenlijk ook dat je geen enkel contact ongecontroleerd met de buitenwereld kan hebben. Zelfs het bezoek van een advocaat, dat vindt plaats achter glas, achter dik glas. Dus er kan geen fysiek contact ontstaan. Alles wordt afgeluisterd, alles wordt meegeluisterd, alles wordt meegekeken ook. Brieven en dergelijke wordt allemaal gelezen. Dus wat dat er gaat, zit hij daar totaal, maar ook totaal geïsoleerd. Ja, en ondertussen dendert de juridische trein eigenlijk verder. Want vandaag was er weer een inleidende zitting rondom Kalawagu. Ja. De uitvoerders van liquidaties. Ja. Daar wordt hij wel aan gelieerd. Ja, in hoeverre, ik wou zeggen, het Marengo-proces gaat in februari verder. Ja. Waar moet hij wanneer verschijnen? Wanneer zien we hem? Hij is gedagvaard in het Marengo-proces. Dus daar zal hij als eerste, als het goed is, verschijnen. Dat is dan wel weer een pro forma zitting. Maar ik denk dat de rechter hem ook graag wil zien. Dus dat zal dan in februari gebeuren. En dat Kalawago-proces dat vindt separaat plaats. En of hij daar nog als verdachte zal moeten verschijnen, dat is op dit moment bij mij in ieder geval niet bekend. Wat overigens ook nog wel interessant is, wat dan ook vandaag in de Telegraaf weer naar buiten is gebracht natuurlijk, is dat de kroongetuigen in deze hele grote strafzaak, het Marengo-proces, Nabil B., dus weer zonder advocaat zit. Zijn eerste advocaat is geliquideerd. Daarna is er een andere advocaat die om persoonlijke reden is opgestapt. En kon eigenlijk niemand meer een nieuwe advocaat vinden, de deken niet, het OM niet. Dan heeft zich een nieuwe advocaat aangediend. Die is door Nabil B. aangezocht om hem te gaan bijstaan. Nou, die heeft gezegd, ik wil dat doen. Wat op zich al zeer te prijzen is, want ook deze man zal de komende jaren streng in de beveiliging zitten. En die heeft wel terecht gezegd, voordat ik echt definitief mijn krabbel zet, wil ik wel precies weten wat er op het punt van beveiliging geregeld wordt. En dat heeft weken nu al geduurd. En die heeft dus vrijdag gezegd, dit gaat me allemaal te lang duren. En straks lekt het uit. En dan is er niks geregeld. En dan zit ik met de gebakken peer. Dus die heeft zich teruggetrokken. Ja, je schreef er ook een column over. Is daar inmiddels wel meer over duidelijk? Want ik zou zeggen, als justitie, als overheid, ga je natuurlijk als de wielen weer gaan zorgen dat die man wel de garanties krijgt waar hij op hoopt. Ja, dus er is wel achter de schermen volgens mij nu overleg gaan. En ik maak uit de reactie van de NCTV op die over deze veiligheid gaat, dat ze toch nog wel pogingen gaan doen om dit allemaal vlot te trekken en om dit glad te strijken. Dus ik hoop dat dat lukt. Want dat zou kunnen betekenen dat het proces ook weer vertraging gaat oplopen. Want als de kroongetuige geen advocaat heeft
Dan kun je eigenlijk gewoon niet met hem de verhoren in. Die man moet zich kunnen laten bijstaan door een raadsman natuurlijk. Ik wou nog één ding vragen, John, voordat we afronden. Want er zijn natuurlijk ook aanhangers geweest, meerdere, onder andere zijn zus ook. Is daar nog meer over duidelijk? Want volgens mij komt daar nog een inleidende zitting ook aan. Hè? Die moet gewoon voorkomen. Ja, die zullen inmiddels zijn voorgeleid blijven voorlopig vast. En dan gaan we daar ook waarschijnlijk pas tijdens de eerste proforma-zitting meer over horen. Ja. Wat daar precies mee aan de hand is en wat er is gevonden. En waar zij precies van worden verdacht. Het wordt vervolgd. Zeker. Dankjewel.